Of je elkaar nu kent of niet, of je bevriend bent of niet, vastelovend vier je samen. Dat is de boodschap van het nieuwe vastelovend liedje van Ronald en Karin Monen. Zee en Zee is de titel. En gisteravond werd de bijbehorende clip opgenomen met een wel heel bijzondere cast. Zee en Zee betekent dat iedereen samen vastelovend zou moeten vieren. Om dat goed uit te beelden in de tv-clip nodigden Ronald en Karin een groep bijzondere mensen uit, waaronder de bekende Limburgse artiesten Pierre Knoops en Beppie Kraft. Maar ook de kerstman samen met Sinterklaas en Antje van der Statie samen met de bakker. Ronald en Karin wonnen met hun liedje het Weerter Liedjesfestival en hopen ook bij het LVK in februari hoge ogen te gooien met hun nummer Zee aan Zee. Markante fans uit Weert mochten op de clip niet ontbreken. En ook pastoor Ter Voort zegde zijn medewerking toe en dronk aan de bar een glaasje mee. Zelfs een lookalike van koningin Beatrix en Alois Heijmans als burgemeester waren naar Den Bosch gekomen om te figureren in de tv-clip. Ook zij vieren vastelovend naast elkaar. Net als de vorsten en ceremoniemeesters van de Weerter Rogstekers en de Roermonder Ule. Gebroederlijk naast elkaar, zoals vastelovend bedoeld is. De nieuwe clip zal begin januari klaar zijn en is dan te zien via internet en de lokale media. Vorig jaar werd de clip van Ronald en Karin 35.000 keer bekeken via YouTube.